VHP-parlementariër Jitendra Kalu heeft gisteren tijdens de begrotingsbehandeling de verkoop van de Stichting Machinale Landbouw SML aan de orde gesteld. Het complex met pellerij, droger, opslag en andere objecten staat op een terrein van 15,3 hectare. De getaxeerde waarde is $6,8 miljoen. De fabriek is overgedragen aan Westland Sama Group, NV, en daarop is een lening van $23 miljoen genomen bij een commerciële bank. Volgens Kalu is hier sprake van corruptie. Hij vindt dat de stukken naar de procureur-generaal moeten worden gestuurd voor nader onderzoek. Dezezelfde Sama Group heeft dan op zijn beurt bij een bank op datzelfde complex voor al die objecten een bedrag van $23 miljoen SRD geleend. Voorzitter, dus je krijgt dat parastataal bedrijf wordt overgedragen op naam van een NV. En daarna gaat de NV dat die fabriek opfleuren en gaat naar een bank, en krijgt daarvoor $23 miljoen gelijkgesteld aan om en bij 8, gedeeld door 8, om en bij 3 miljoen US. En niemand weet waar dat geld gegaan is. Wij hebben een taxatie laten maken, voorzitter. Dat ding heeft niet eens 4 miljoen tot 5 miljoen SRD gekost. Als dat inderdaad zo zou zijn, dat je bus dat zou gaan breken. De parlementariër wees erop dat dezelfde NV eerder ook het ethanolproject te Wageningen heeft uitgevoerd. Daarbij is bijna €10 miljoen verbrast. Voorzitter, we hebben gezien dat in elk geval, ik vraag de regering alvast om dit, wij gaan het niet zo laten, voorzitter, omdat dit onderzocht moet worden. Alvast punt 1, of een parastataal bedrijf op zo'n manier overgedragen kan worden op een NV's naam. En voorzitter, hetzelfde bestuur, dezelfde mensen die in de NV zitten, maakten deel uit ook van het SML-bestuur daarvoor. De persoon die president-commissaris is bij Sama Group, zit ook bij de SML-voorzitter. Daar heeft hij ook gezeten. En daar had je SML die ook nog reserve gelden had van om en bij US 4 miljoen. Waar dat geld is gegaan, wil ik vragen horen van de regering. Er is ook een mini-pellerij gekocht, voorzitter, door diezezelfde mensen, de industrieterrein, park, permisser weg is dat, in de Keri. Voorzitter, daarvoor is eveneens een bedrag betaald voor, van $1,8 miljoen, terwijl de eigenaar $1,4 miljoen had gevraagd. Er is een verschil van 400.000. Nooit en nimmer heeft de regering, we hebben keer op keer vragen gesteld, voorzitter, een antwoord daarop heb kunnen geven. VHP-parlementariër Jitendra Kalu gisteren in DNA. Hij ziet graag dat er een justitieel onderzoek komt naar mogelijke corruptie bij de SML.